Sienilien is de Fjouwerhaar Mediacommissie met de website Fjouwerhaar-archief begonnen. Maar daarvoor wienen ze ook al dwaande. We zijn als commissie in 2004 begonnen. Als een aantal vrijwilligers die graag de foto's die in het dorp leven en binnen in oude schoenendozen, om die toch ook voor het dorp te behouden. En dus daar de meesten te vragen om u dat materiaal even ter beschikking te stellen. En dan scannen wij het materiaal en dan brengen we het weer om. En dan is het doel om dat op een website te plaatsen, zodat ik de volgende generaties zien kennen hoe het hier in onze dorpen rondom huizen, rondom Ruudborden en de litie ouder gaan is in het verliezen. Maar ook in het recente verliezen, want de foto's van Juster, dat is in feite ook al een stukje archief. Nadat we dat materiaal al gekregen hadden, toen hebben we eerst nog een boek maken met al dat materiaal wat wij gekregen hadden. En daarna ben we eigenlijk met de website begonnen. Inmiddels wie de website wel onvernaaid daar. De oude website die we door een van onze commissieleden maken, die wie ik in eigen beheer. Maar ja, in de computerwereld, de programma's verhoren al hier enorm hard en snel. En wat ze dan nemen, de updates van dat soort programma's, die moesten steeds weer verwerkt worden. En dat was steeds moeilijker om dat in eigen beheer te doen. En toen hebben we op een gegeven moment gezegd van, nou ja, laten we dat dan toch door een wat professioneel bedrijf doen letten. Dan hebben wij daar geen zorgen meer over. Dan kan die met het technische gedeelte redden. En dan doen wij ons ding wel op de website. Foto's plaatsen en materiaal en andere zaken. Alle formaten foto's kunnen in feite op de site plaatsen worden. Het is volle grutter, volle sneller. Het is toegankelijk voor allerhande apparatuur. iPad, iPhone, zeg maar op. Dat is al hier. En we hebben meer links met oude films er nog bij, krantartikelen, verhalen. En ja, de mogelijkheden binnen volle grutter worden. Er zit een prutte tiert in om alle foto's te verwerken. Ja, ik vind dat is een stukje behoud van de historie van onze dorpen. En ja, dat vind ik vooral belangrijk, dat ook voor volgende generaties bewaarbaar wordt. Want je ziet heel vaak dat oudere mensen die hebben prachtig mooie foto's, maar verhuizen of gaan naar een verzorgingshuis en nemen de foto's uiteraard mee. En zat verdwijnt een stukje historie uit het dorp en dan kan de volgende generaties, die kennen eigenlijk net zien. Een mooi voorbeeld is bijvoorbeeld een dorpsomroeper met een bel, die ging vroeger door het dorp heen en die roepte wat nice. Nou, daar hebben we heel lang om ziekje met om zijn foto en uiteindelijk blijkt de foto nog in Apeldoorn te wijzen bij een dochter van die man die ooit omroeper weer. Nou, die hebben via de digitale wereld hebben zo'n scan gekregen. En nu staat er op onze website. Nou, dat is natuurlijk wel heel mooi.